Nancy. Welkom bij een nieuwe video en vandaag ga ik je vertellen wat slow living is. Zoals ik slow living zie, is slow living een manier om tijd en aandacht te besteden aan de dingen die er echt toe doen voor jou in het leven. En het is de bedoeling om een stapje terug te nemen en echt met meer concentratie en aandacht te leven en de seizoenen te beleven. Ik heb wel het idee dat er bepaalde woorden, het is maar net hoe je het noemt. Je kunt het slow living noemen, je zou het simple living kunnen noemen of intentional living. En jaren geleden had ik voor mezelf een intentie inderdaad gezet. Dus voor het nieuwe jaar wilde ik met meer intentie gaan leven. En toen was dat iets waarvan ik nog niet eens wist dat slow living bestond. Nou, zoals ik al zei, slow living is dus een manier om met meer tijd en aandacht te leven. En ook meer stil te staan bij duurzamere keuzes. Daarbij zou je kunnen denken aan heel veel thema's binnen je levensstijl eigenlijk, die je zou kunnen kiezen. Er zijn zoveel verschillende bewegingen en movements, dat er eigenlijk best wel wat keuze is ook om in je levensstijl aan te passen. Ik zet hem even weg. Maar zoals ik slow living eigenlijk zelf zie, en wat ik zeg, iedereen zijn idee of zijn invulling van slow living kan net iets anders zijn. Maar voor mij is het in ieder geval meer jezelf zijn, meer rust ervaren en minder per se mee te hoeven doen aan de rat race van onze maatschappij, aan de dingen die we moeten of waarvan we denken dat we het moeten. Er zijn natuurlijk zoveel leefregels die we onszelf hebben opgelegd, zoals ik moet getrouwd zijn voor een bepaalde leeftijd, ik moet een huis hebben voor een bepaalde leeftijd, ik moet uitgebreide diners kunnen geven voor vrienden, minimaal 1 keer in de week. Er zijn natuurlijk zoveel dingen waarvan we het idee hebben dat het moet, weet je wel. Constant nieuwe kleding, omdat je erbij moet horen, omdat de maatschappij dat van ons vraagt, het modebeeld dat van ons vraagt, een nieuwe auto rijden. Maar de vraag is eigenlijk, moet je een nieuwe auto rijden? Moet je de laatste versie van iets hebben? Moet je altijd nieuwe kleding van het seizoen hebben? Want dat is dus allemaal fast. Allemaal fast. En de bedoeling is nu dat je wat meer teruggaat naar waar heb je zelf behoefte aan en hoe kan ik duurzamere keuzes in mijn leven maken om mezelf en de natuur, om daar zachter eigenlijk voor te zijn. Zo zie ik slow living. Nou, ik stipte het net natuurlijk al heel kort aan. Slow fashion kan je over praten. Je kunt praten over slow food, maar ook slow travel. En dit zijn dus allemaal manieren inderdaad om een rustiger ritme aan te houden. Slow food is bijvoorbeeld groente en fruit koken of klaarmaken of eten van het seizoen. Ook de tijd ervoor nemen om het klaar te maken, maar ook de tijd nemen om er rustig van te genieten. Je hebt natuurlijk ook heel veel fast food wat je kunt kopen enzovoort. Maar hier draait het dus echt om weer terug naar de basis te gaan. Slow travel, niet meer, weet je hebt natuurlijk heel veel reizen waarbij je, ik weet niet hoeveel hoogtepunten van een land bijvoorbeeld binnen een paar dagen gaat zien. Maar je kunt natuurlijk ook ervoor kiezen om te zeggen, nou ik blijf voor een langere tijd gewoon op 1 plaats. En dan ga ik vanuit daar het leven daar een beetje meemaken of korte uitstapjes in de buurt doen. Dat is natuurlijk ook wat meer slow travel. Je kunt ook bijvoorbeeld slow fashion, dus duurzamere kleding kopen, tweedehands kopen. In ieder geval niet meer bij fast fashion ketens je kleding te halen. En dat is dus wat slow living is. Meer aandacht, rust en tijd voor de dingen die er te doen in het leven. Ik ben benieuwd of je hier verder nog vragen over hebt. Ik ben een tijd terug dus begonnen met steeds vaker ervaring of bepaalde activiteiten toe te voegen aan mijn leven om wat rustiger te leven, ook minder te moeten. En dat is voor mij ook nog steeds, het is nog steeds gewoon oefenen. Ja, het is gewoon zo, we zijn allemaal mensen, hè? En ik vind het gewoon soms best wel ook moeilijk, omdat we constant natuurlijk reclames tot ons krijgen. Of je ziet weer op Instagram iets waarvan je denkt, oh my god, dat moet ik hebben. Of dat wil ik ook. Of het is best wel moeilijk om jezelf elke keer weer eventjes een stapje terug te doen en te bedenken, oké, wil ik dat ook? Waarom wil ik dat?
En is er misschien een duurzamere keuze? Het hoeft dus niet moeilijk te zijn. Het is de bedoeling juist dat er dus meer tijd vrijkomt voor de dingen die jij heel belangrijk vindt. Maar dan is het wel belangrijk om heel even helemaal terug naar die basis te gaan. En te gaan bedenken, wat vind ik dan dus belangrijk in het leven? Ik ben daar dit jaar extra veel mee bezig. Ik heb een revalidatietraject recentelijk gehad vanwege mijn reuma. En daarnaast wil ik gewoon wat meer weer in het nu leven. In plaats van dat ik geleefd word. En dat vind ik heel erg belangrijk. Nou, vond je dit een leuke video? Like hem dan. Deel het eventueel met je vrienden. Voor mensen die nog niet weten wat slow living is. Of waarvan je denkt, wauw, dit is echt iets voor jou. En als je je abonneert en op het belletje klikt, dan krijg je elke keer een notificatie als er een nieuwe video van mij online komt. Ik zou het heel erg leuk vinden mocht je nog vragen hebben over slow living. Back to basics dus ook. Hè? Minimalisme bijvoorbeeld en zo normaal. Laat het dan hieronder in de comments achter. Of ken je slow living al? Ik ben heel erg benieuwd. Hartstikke bedankt voor het kijken en tot de volgende keer. Doei!